In deze mini-special vertel ik wat acrylverf is en wat je er allemaal mee kunt doen. Welkom bij Bijke Art. Bijke is mijn naam en art, de kunsten, wil ik graag met jullie delen. En deze keer pak ik gelijk de hele kunstgeschiedenis erbij. Want zoomen we dan in, dan ontdekken we dat acrylverf daar nog maar een korte periode deel van uitmaakt. Begin jaren 60 zien we dat de eerste kunstenaars ermee gaan experimenteren. Ik pak het grote boek er even bij. Zien we dan de techniek hieronder beschreven, dan staat er magna op doek. En magna is dus de voorloper van de huidige acrylverf zoals we die nu kennen. Maar wat maakt het nu dat de kunstenaars hiermee zo graag experimenteren? Acrylverf heeft in korte tijd zo populair kunnen worden omdat het multi-inzetbaar is. Je kunt ermee schilderen op allerlei verschillende ondergronden. Uiteraard je schildersdoek, maar daarnaast ook op papier, karton, hardboard. Je muur kan je ermee beschilderen, maar bijvoorbeeld ook keramiek. Ook kun je met acrylverf allerlei technieken nabootsen. Van heel aquarelachtig tot een impasto techniek wat weer meer wordt gebruikt juist bij olieverf. Acrylverf is dan ook in te delen in 4 productgroepen. Van heel vloeibaar tot een dikke pasteuze verf. Begin ik bij de meest vloeibare acrylproducten. Dat zijn de acrylinkten en de high flow acrylics. Ze zijn zo vloeibaar als water en bovendien ook nog eens heel hoog gepigmenteerd. Dus het nodigt uit tot spetten en spatten, maar bijvoorbeeld ook voor airbrush techniek geschikt. Je kan je stiften, markers ermee vullen en natuurlijk mee aquarelleren. En daarvan heb ik hier een voorbeeld van een portret en dat heb ik dus gemaakt met acrylinkt. Wat ook mogelijk is dat je acrylmedium, bijvoorbeeld een pouring medium, kleur geeft met zo'n hoog gepigmenteerde verf. En daarvan zie je dus hier een voorbeeld. Hoe dat allemaal in zijn werk gaat, dat is iets voor latere deelvideo's. Kom ik nu bij de tweede groep. En dat is nog steeds een hele vloeibare acrylverf. Dat zijn dus ook de fluid acrylics. En daarvan is de dikte te vergelijken met ketchup uit een knijpfles. En dat geeft ook gelijk aan wat je ermee kunt doen. Je kan hier ook heel goed lijnen mee maken, mee tekenen. Doordat het ook nog eens een keer heel vlak opdroogt, kun je er ook goed volvlakken mee maken. Maar natuurlijk kun je het ook goed gebruiken als dunne verf om mee te schilderen. Kom ik nu aan bij de groep standaard basis acrylverf. Standaard wat betreft dikte en vloeibaarheid. Het is te vergelijken met mayonaise, een soort crème-achtige substantie. Een heerlijke verf om mee te werken. Je kan hier alle kanten mee op. Zo heb ik hier een schilderij gemaakt voor een vriendin in de wat traditionelere stijl. Maar je kan bijvoorbeeld ook er heel goed acrylverf schetsen mee maken. Een wat lossere stijl. En dat zie je hierachter. Dat is een portret uit de serie Homeless People. Er is ook nog een standaard acrylverf te koop waarvan de droogtijd verlengd is. Die wil ik toch alvast laten zien, maar daarover later meer. Blijft er nog 1 groep over. En dat zijn de heavy body acrylics. Oftewel, vrij vertaald, de zwaarlijvige acrylverven. Een soort boterachtige substantie. En dat maakt het dus geschikt om met paletmes mee te werken en een impasto techniek toe te passen. Maar je kunt ook erin krassen in deze verf, doordat het zo dik is. Er blijven er allerlei patronen staan. Dat heet de sgraffito techniek. En doordat deze verf zo dik is, kun je er ook materiaal in verwerken. Het blijft letterlijk in de body van de verf staan. Dit zijn de 4 hoofdgroepen op een rijtje. Maar moet je nu al deze verven direct aanschaffen als je gaat schilderen? Nee, dat hoeft niet. De fabrikanten hebben daar iets anders op bedacht. Namelijk je standaard acrylverf kun je zo aanpassen dat je er heel dik mee kan gaan schilderen of juist heel dun.
En dat doe je met acrylverf mediums. En hierover heb ik ook al een video gemaakt. Heb je die nog niet gezien, dan raad ik je aan om die te gaan kijken. Want acrylverf en acrylverf mediums horen bij elkaar, als dobbertjes in een peul. Wil ik als laatste nog aandacht vragen voor de acrylverfstiften. Ze hebben namelijk dezelfde eigenschappen als acrylverf, zijn heel handig om mee te nemen en heel goed geschikt voor mixed media, maar ook om te combineren met al je acrylverf. Daar heb ik hiervan een voorbeeld. En dat is deze schets, gemaakt op een stuk behangpapier. En dan zie je dat het haar en de lijnvoering, dat is gemaakt met een acrylverfstift. Het gezicht en ook een stuk van de armen, daarvoor heb ik de gewone soft body, oftewel de standaard acrylverf gebruikt. Maar welke eigenschappen van deze verf zorgen ervoor dat het zich leent voor zoveel verschillende technieken? Acrylverf bestaat uit pigmenten en acrylpolymeer. Allebei zijn ze verantwoordelijk voor bepaalde eigenschappen van je acrylverf. Begin ik bij de acrylpolymeer. Dat zorgt ervoor dat het een verf is op waterbasis. En dat wil zeggen dat je tijdens het schilderen je verf kan verdunnen met water. Maar ook dat je al je gereedschappen kan schoonmaken met water. Dat hoeft dus niet met een vluchtige stof zoals terpentine. De tweede eigenschap is dat het watervast opdroogt. En dat houdt in dat als je eerste laag goed droog is en je begint te schilderen met je tweede laag verf, dan lost de eerste laag niet weer opnieuw op. Dat is anders dan bijvoorbeeld bij Ecoline. Maar let op, acrylverf droogt dus ook watervast op in je kleding. Eenmaal opgedroogd moet je er eigenlijk van uitgaan dat je het er niet weer uit kan krijgen. Ook droogt acrylverf nog eens een keer heel snel op. Dus als je een klodder verf op je kleding krijgt, let op, want het is zo ingedroogd. Dat snel opdrogen van verschillende lagen acrylverf zorgt er bovendien voor dat het een heel dynamisch schilderproces wordt. Je kan immers heel snel reageren op de eerste laag die je hebt opgezet. Heb je nog wat meer ongeduld, dan kun je zelfs tussen de lagen in je acrylverf drogen met een gewone föhn. Dat kan ook als je schildert op papier, dat maakt niet uit. Dat snel opdrogen van acrylverf heeft ook een nadeel, namelijk dat je minder goed vloeiende overgangen kunt maken. Daar heb je simpelweg de tijd niet voor. Dat is dus heel anders dan bij olieverf. Maar je kan de droogtijd van je acrylverf wel verlengen. Dat kan met een retarder of een slow drying medium. Maar er gebeurt nog iets tijdens het drogen van je acrylverf. Acrylverf droogt namelijk donkerder op dan dat je het hebt aangebracht. En dat is heel hinderlijk. Dat vind ik zelf gelijk het grootste nadeel van schilderen met acrylverf. Daar heb ik echt aan moeten wennen in het begin. Ja, om daar wat meer grip op te krijgen, ben ik een boekje aan gaan leggen. En elke kleur die ik meng of die ik nieuw koop, daar maak ik een kleurproefje van voordat ik ga schilderen. Kijk, en daar heb ik hier ook voorbeelden van. En dan kun je dus zien wat kleur doet als het eenmaal is opgedroogd. Ik noem vaak ook de project waarmee ik bezig ben. Zoals in dit geval was dat de Hollandse Meesterserie, de portretserie. Zet ik erbij, zodat ik later altijd kan teruggrijpen. Oh, zo is die kleur als het is opgedroogd. Wat je ook kan doen om dat probleem wat te ondervangen is, gelijk goede kwaliteit acrylverf kopen. Hoe professioneler de verf, hoe meer pigment er is toegevoegd. Dat zorgt er ook voor dat die verf duurder is, want pigmenten bepalen de prijs van je verf, kun je grofweg stellen. Tot zover de eigenschappen van de acrylpolymeer, het bindmiddel voor je pigmenten. Zoom ik nu in op de pigmenten. En die zijn verantwoordelijk voor twee eigenschappen van de verf.
namelijk de lichtechtheid en de mate van transparantie. Als voorbeeld pak ik erbij het merk Amsterdam van Royal Talens. En dan zie je staan dat dit een ultramarijn is, dat is het pigment ultramarijn. Nou, die 504 is dan de kleurcode, hun productcode in dit geval. En dan zie je daarachter een vierkantje staan, een open vierkantje. Dat betekent dat deze verf helemaal transparant is. En daarachter staan 3 plustekens. Dat geeft de lichtechtheid van de ultramarijn weer. Dus als ik het schema erbij pak, dan zie je dat dat betekent dat het minimaal 100 jaar onder museale omstandigheden goed blijft. Nou, ik heb thuis geen museum, dus mijn schilderijen hangen ook niet onder museale omstandigheden. Maar het geeft wel al aan als je je schilderij buiten hangt, volop in het UV-licht of boven een open haard, dat je dan die 3 plustekens een heel eind naar beneden brengt, die lichtechtheid. Pak ik van hetzelfde merk en dezelfde kwaliteit een andere kleur, een karmijn, dan zie je daarop 2 plustekens staan. En dat houdt in dat het pigment karmijn dus minder lichtecht is dan ultramarijn. En dat komt je denk ik wel bekend voor. Want ook als je de schilderijen van Van Gogh ziet, daar waren eerst de irissen paars van. En die zijn nu blauw geworden. Ook heel mooi, daar gaat het niet om. Maar het is eerst niet zo de bedoeling geweest. Het rood heeft zich daar dus uit teruggetrokken. Tot zover de lichtechtheid, want die is ook niet zo belangrijk tijdens het schilderen. De mate van transparantie wel. En ik liet al zien dat ultramarijn een helemaal open vierkantje had. Nou heb ik hier nog een aantal. Want de mate van transparantie wordt aangegeven in 4 stappen. Het open vierkantje stond dus voor helemaal transparant. Daarnaast een half transparant, een half dekkend en een dekkende verf. Het merk Colden geeft het aan met een soort schuifjesysteem. Van transparant naar opaak. En opaak betekent dus dekkend. Maar waarom is dat nou zo belangrijk voor het schilderen? Tijd voor proefjes. En voor dit proefje heb ik 2 gele kleurvlakken gemaakt in primair geel. En dan begin ik met de transparante ultramarijn. En dat ga ik onverdund op het gele vlakje zetten. Dit is een verf van normale dikte. Dus ik begin een beetje buiten het gele vlakje, zodat je kunt zien hoe de kleur blauw eruit ziet als je het mengt met de ondergrond, met dus het witte papier. En wat nu ontstaat, omdat het een transparante kleur is, heet optische kleurmenging. Als tweede pak ik een dekkende verf en dat is de verf van ARA. En die zetten dat niet zelf standaard op hun verpakking of iets dekkend of transparant is, maar dat kun je wel terugvinden in de productomschrijving. Dit vierkantje heb ik er dus zelf op gezet als reminder van deze turquoise is een dekkende kleur. En ook hier heb ik maar een klein beetje van nodig. Kijk, dus in 1 streep een dekkende kleur. Nu kun je die dekkende kleur wel verdunnen met water of met een airbrush medium om hem dus transparanter te maken. Ondertussentijd is de ultramarijn opgedroogd. Die ultramarijn, de transparante kleur, kun je ook dekkender maken door meerdere lagen over elkaar heen te zetten. Tot zover de eigenschappen. Maar wat is nog meer belangrijk als je gaat schilderen met acrylverf? Als je begint met schilderen valt er heel veel te ontdekken. Hoe zet je je doek in de gesso? Dat is een soort grondverf.
Welke kwasten en percelen kun je allemaal gebruiken en hoe maak je die vervolgens dan ook weer schoon? En ik noemde het al even, hoe zet je op een slimme manier alle acrylverfmediums in? Hierover heb ik al een aantal instructiefilms gemaakt en die staan op mijn YouTube kanaal. Maar om het je nog wat handiger te maken heb ik ze ook samen gebundeld en in de omschrijving onder deze video gezet. Dan kun je, mocht je ze nog niet hebben gezien, dat als een soort mini-cursus achter elkaar gaan kijken. Heb je nog vragen of opmerkingen? Plaats ze in de comments. Ik ben hier heel nieuwsgierig naar. En wil je niets meer missen? Druk dan op de abonneerknop. En druk ook even op dat belletje ernaast, want dan krijg je elke keer een notificatie als ik een nieuwe video online zet. Blijf experimenteren en tot de volgende keer.